basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Ja, brada, jou de Baka Kulturu TV speciaal voor jou hier in Suriname. En natuurlijk in Suriname gaan we kijken waar zijn de mensen weer om te praten. Verkiezingen komen eraan, het is spannende tijd, propaganda, alles wat aan Epsa. De een zegt dit, de ander zegt dat. En wij zijn hier om te horen hoe het gaat. Ja, als het spannend hell no de. Want we zijn Epsa, we zijn taki. Dus we zijn benieuwd, wat gebeurt er? We gaan de mensen een beetje vragen hier op de Quatamarkt. Want daar gebeurt er ook zoveel. Dus we wachten met Desma even op de markt om te kijken hoe zij erover denken. Over de gang van zaken. Ja, tapu awoyo. En natuurlijk is er altijd een drukte hier op de markt. Want awoyo, ja, altijd, wie kent het niet? Want awoyo, ja, is Quatamarkt, hè, druk. We zijn gewend op de centrale markt. En vandaag dachten we weer, is het wat anders. Andere mensen weer, andere Surinamers weer. Ja, de drukte, je ziet hoe druk het is. Hier is altijd file. File op de weg. Look at passie, passie druk. Passie druk. Passie druk, druk. Ja mensen, je ziet het. Dus we gaan even kijken hoe het gaat hier van Passie de. De markt, je ziet het. Quatamarkt. En we gaan kijken wat de mensen gaan doen vandaag. We look of de Smawantaki. Lieve mensen hier op de Quatamarkt. Ja, lekker hier bij de camera van Kulturu TV speciaal voor jou. Helemaal vanuit Nederland. We zijn komen kijken hoe gaat het met de mensen hier in Suriname. Dag mevrouw, wat is uw naam? Mijn naam is Julia. Julia en mevrouw? Titia. Mevrouw Titia, dag, hoe gaat het met jullie? Lekker. We kooi zo. We kooi, lukusa woeje. En wat schaf de pot vandaag? Want we kooi. Maar we moeten eten. Ja toch, dat vooral. Ik heb al gekookt. Wat schaf de pot? Ik heb vis gekookt. Ja, want dat er visie is. Zou dat zijn? Nee, pauma. Het is lekker gebakken en gestoofd. Jawel. Ik moet nog kijken. Oké. Dus in het tot een verrassing. Ja, verrassing. Ik hou van verrassing. Als dat spannend is. Als dat van propaganda van hier tot ginder. Hoe kijken jullie daarnaar? Maar ja, we zien wel hoor. Ik kijk naar wat ik wil. Wat wilt u? Ik wil positieve dingen horen en het beste voor Suriname. En wat is het beste voor Suriname? Wie? Nee, ik weet niet wie. Dat moet de heren ook beslissen. Ja, want als zeggen we dat we u willen hebben. En de heren zeggen nee, jij bent niet geschikt. Wat er ook gebeurt, dan kom je er niet. Maar de heren is 45 jaar als ik draaibaar. 45 jaar de heren beslisbaar. We hebben Aaron gehad, we hebben die gehad, we hebben nu Santoki. Dus de heren heeft Santoki ook gezet. Kijk u. Dus ik hoop dat het dat men gewoon samen moet gaan werken. Maar ik heb bijvoorbeeld twee zou ik, die er nu zijn, die twee die over zijn gebleven, wil ik niet. Dus anderen moeten komen. Anderen moeten komen en gewoon samenwerken en minder stelen. Minder stelen? Normaal niet stelen. Nee, zeg het minder. Want ze gaan blijven stelen. Ja. Stelen. Weet u, en het is te openlijk. Weet je, want kijk, je bent thuis, je hebt kinderen. Als het kind iets van die moeder gaat nemen, ik kan manosie alleen van manovieren ook toe. Maar dan die zeggen, meneer, je deed het. Maar dan waarom dan? Want je want met de chinfinjan toe tegen ziekenhuisdres, je moest de. Klopt. En ik zeg elke dag, ik dank mijn God. Echt wel, elke dag zeg ik het weer, ik dank mijn God dat ik gewerkt heb. En dat ik naar de dokter kan gaan en dat ik een pensioen heb. Dus je kan wel leven daarmee? Je kan niet meer leven? Alles is duur geworden.
Dan komt u wel een beetje uit. Niet wanneer je medicijnen moet halen en kopen, toch? Dan lukt het niet. Maar je bent toch verzekerd? Ja, verzekerd. Als je verzekerd bent, dan kan je kiezen dit er is, toch? Nee, dis no de tap klappen, dat no de, dis no de. Nou, wat doen jullie dan? Ja hoor. Nee, je poe. Iemand vertelde me laatst. Ze moesten medicijn kopen. Ja. 800 gulden. En ze is gewoon schoonmaakster. Zij tegen me zegt, boy, ik zeg, ik heb dat geld niet. En dat ik heb lopen zoeken. En toen vond ze het ergens anders. Voor de helft van de prijs. En zo zie je hoe men ons uitbuit. Dit kan toch niet? Kan niet. Maar dan moet er een verandering komen eigenlijk. Ik hoop het hoor. En daarom de mensen die zeggen dat ze niet naar de stembus gaan. Ik wil ze aanraden om te gaan. Want wat er nu gebeurt kan niet worden in een film. Maar het is belangrijk dat er is, vooral kleine kinderen. De man vindt. Dan kost er een pijn. Nee, helemaal niet. Helemaal niet. De apotheek naar de andere. Maar weet je wat ik zie? Ik praat met sommige mensen hier. De man dat jong wordt, moet doorgaan en moet zo blijven. En terwijl ik nou. Ze hebben het goed, toch? Af den go, den take the money, pay them go take. Oh, hun hebben het goed, daarom moet ik zo. Toch? Zij voelen het niet. Met eten. Oh, wie stel mensen spreken. Want als ik naar jullie zo luister, jullie zijn burgers hier in Suriname. Jullie weten wat het speelt. Zeker weten. Oh, jee man. We hopen dat het beter mag gaan. En ergens weten jullie al op wie jullie gaan stemmen, toch? Ik weet het. Ik weet niet van mijn zus. Ik weet niet van haar, maar ik weet wel. Wat zegt u? Ja, Johan Pingi. Ik ben geen pingi. Wan boesan modo. Mino do keskesani. Ja, nou, hip. Mensen hebben het gehoord. Dan nou, doe kis aan, nou, doe boos aan die mensen. Hebben jullie nog mensen die jullie de groeten willen doen? Ja, in Nederland. Mijn zussen, Shantika, Joyce, Shirley, vrienden allemaal. En ik wil groeten mijn zoon, Steven, mijn schoondochter, Jelle. Steven, ik hoop dat je kijkt, dan zie je dat je moeder onder de markt is en op Cultuur TV is waar naar ze elke dag kijkt. Geweldig, ze kijken naar Cultuur TV, daar houden we van. Mensen, ik wens jullie alles sweet hier. Met alles aan wakko bong, want ik weet het, we maken moeite. En we hopen alleen dat het allemaal beter mag gaan. Beter mag gaan, ja, dat hopen we allemaal. Ja? Aboe, succes. Succes met uw werk. Dank u wel. Aboe, doei. Gaat jou de Baka Cultuur TV speciaal voor jou. En hier op de markt, wat een markt, dat zien we een paar mensen bezig zijn hun inkopen te doen. Dag mevrouw, wat is uw naam? Winter Arita. Dag mevrouw. U bent nu bezig om boodschappen te doen? We zijn eigenlijk komen informeren naar de mogelijkheid om onze kinderen, ik werk namelijk in de opvang, dat we die kinderen kunnen brengen om over de markt. Onze thema is thema markt van de man, dus dan willen we met ze komen. Dus waarom komen vragen als een mogelijkheid er is, dat we met die kinderen kunnen komen en dan hebben we een paar spullen gekocht. Geweldig, dat is mooi. Ik hoop dat er mensen zijn die hier naar luisteren en zien, want jullie doen goed werk natuurlijk. Ja, helemaal. Heel mooi werk en dat mensen u natuurlijk ook steunen in wat u doet. Ja, helemaal. Als we steun kunnen krijgen is het altijd goed. Oké, maar wat vindt u van de producten? Is het duurder geworden dan vroeger? Ja, als we kijken naar een aantal jaren terug toen we waren gekomen, zijn die dingen wel duurder geworden. Maar ja, wat kan je doen? Alles wordt duur. En als je het nodig hebt, moet je het kopen. We hebben het nodig, vooral voor de kinderen ook weer, omdat ze gezond opgroeien. Helemaal. Fruit, groenten heb je nodig, dus je moet het kopen. Al wil je niet, je moet. Moet, het is verplicht, want goede voeding natuurlijk. Net was er een felle discussie voor iemand van de VHP en iemand van de NPS. En u, hoe staat u erin? Wie, ik? Zo, ik maak me niet druk met politiek. Waarom niet? Als ik nu werk, ga ik niet eten. U wil het beter hebben. Wie zou het beter voor u kunnen doen? Ik weet het niet. Want als je naar die dingen van ze luistert, iedereen doet het goed. Wanneer ze praten, maar wanneer ze zitten, dan zie je het. Ja, dus ik weet het niet. VHP zei 200 dagen en er is niets ervan geworden. Dus we moeten ook kijken wie nou gaat komen zitten. Want ze beloven, maar... Beloven. Alle politieke partijen beloven. Maar als we niet werken, gaan we niet eten. Maar u merkt wel, is het beter gegaan? Want u gaat niet stemmen. Als ik ga stemmen, weet ik nog niet. Maar
als ik bepaalde dingen vergelijk, dan men zegt NDP naar Voerman, maar dan liever geef je me dan aan de NDP dan dat wat er nou aan de hand is. Toch? Want dezelfde meneer Chan die nou praat, zei van, jullie moeten niet naar IMF. Ik zou niet naar IMF gaan, ik zou de middelen gebruiken. Maar hij is naar IMF gegaan. Dus hij... Wie gaat dan de schuld straks betalen? Hij van de vorige partij heeft schulden achtergelaten, maar wie gaat nou de schuld betalen? Wat hij nou achterlaat. In hetzelfde bootje. En nu verkiezingstijd, ja, propagandatijd, alles aan het takkie. Belofte, make ik baka. Ja, voor alle partijen krijg je hetzelfde weer beloftes, maar... Bent u een zwevende kiezer? Voorlopig wel. Ik kijk nog. U gaat wel gaan stemmen? Ik doe mijn best, ik kijk als het me lukt. Laten we hopen dat het u lukt, want ja, we moeten stemmen, want iemand moet het gaan doen. Ja, iemand moet het doen, zeker weten. Ik kijk nog. Ik blijf luisteren. Ik luister nou, dus dan kijk ik waar ik ga. En u mag natuurlijk iemand de groeten doen, of mensen de groeten doen. Mijn zusters in Nederland, België, mijn tantes, mijn nichten. Allemaal familie Winter, familie Doelbatier. Allemaal wil ik groeten. Goed, dankjewel dat u voor de camera bent gekomen van Cultuur TV. Familie Reingoud, moet ik niet... De familie Reingoud, bekende familie daar in Nederland. Ja, tante Nita is mijn oudste tante, dus ja. Nou, ik zou u zeggen, geniet ervan. En hopelijk dat de kinderen ja, gezond en wel mogen blijven opgroeien hier in Suriname. Jawel, dank u. Dank u. Ja, we zijn natuurlijk hier op de Quatamarkt. En dan wil ik dus bij de Cultuur TV speciaal voor jou hier op de Quatamarkt. En natuurlijk wil ik op de man meer van meneer Mingona, maar zij zegt Koro bij Koro. En natuurlijk meneer, goeiedag, wat is uw naam? Humphrey. Dag Humphrey, faigo. Mooi man, mi breed heeft dat kan je zo. Humphrey, een verschil voor Holland, dan gaan ze naam. Stanning. Kijk, Nederland is super koud, maar heeft veel geld. Suriname is super warm, weinig geld. Weinig geld, maar ook veel minder inwoners. Ja. Wat dat betreft, Suriname sukkelt met mensen. Daarom kan er geen grote fabrieken opgezet worden hier. Niet meer dan 700.000 mensen met immigranten. Dus er moet een oplossing komen voor Asankantraino. Nee, mensen moeten niet meer komen, want al die rijkdommen zijn bij ons. Als veel mensen komen, gaan we weinig verdienen, toch? Maar feitelijk, Gulu de Nakondre. Er is rijkdommen in dit land, wat betreft goud, bauxiet, olie. Maar men weet niet om te gaan bewerken. Kijk, zodat je iets wil doen, komen buitenlanders, rijke pietjes, geïndustrialiseerde landen en hun willen de monopolie hebben. En onze leiders zijn zo slim om het toe te geven dat jullie hebben gelijk. Neem hier. Maar dat is al 6 jaar en dag zo. Dat het al stop. Er moet een haal toegeroepen worden. Wanneer gaat dat gebeuren? Dat moet een einde krijgen. Wanneer gaat dat gebeuren dan? Wel, als men verstand krijgt. Ik mag jogger voor ze, huidjogger. Om het brein te versterken. Ze zijn qua brein een beetje zwak. Maar misschien nu gaat het beter gaan, want Olivier niet naar de zand dat die vouwen. Ja, we hebben goede leiders. Kijk, Suriname, ik zal God niet mixen. Ik zal God niet mixen erbij, maar ik mix de engelen. De engelen heeft het wet in zijn handen genomen. En zal bij de Heer gaan om vergiffenis te vragen. De engelen maken een tour in Zuid-Amerika en het Caribisch gebied. Toch? Kijk, Trinidad. Door wie ging het geregeerd worden? Daar is Kamala Harris. Guyana, door wie ging het geregeerd worden? Suriname, door wie nu wordt het geregeerd? En Suriname. Kijk wat engelen hebben, wij zijn multi-etnisch. PL. Weggedonderd. Ja toch? Alle Javanen bij VHP. Alle Marons bij VHP. Alle Afro. Mijn hart bloedt. Ik huil van blijdschap. Kijk wat de engelen hebben. En wanneer de engelen bij de Heer gaat, zeg ik heb mijn wet in mijn handen genomen. Maar u vindt nu dat het veel beter gaat dan vroeger? NDP was top. Wat moet ik zeggen? Oké. Laten we het vergeten, dus we willen opnieuw beginnen. Want we zijn al gewend, wanneer NDP aan de macht komt, wanneer is hij weg, dan moeten we over beginnen. Ja mevrouw, je houdt niet van me, hè? Wat is zo praat?
Oké. Vandaag praat je vrouw Takkie, vandaag praat je anders. Ja. Zijn de Takkie anders dan? Nou zijn DP'ers, daarom kijk ik me schelen. Maar wat ben jij dan? Ik ben een Surinamer. Ik ben een Surinamer. Wat bedoel je partij? Je mag het zeggen. Ik kies voor die partij die voor een streven is. Wie is dat? Voor die partij die achteruit kijkt. Voor een streven. Gaat u vooruit? Gaat u vooruit? Ik ga vooruit. Ik heb 2 handen en voeten. Ik ben dankbaar voor de Heer dat hij me 2 handen en voeten heeft gegeven. Dan word ik rijk. Ik werk. Ja toch? Mooi zo. Dus als je go. Aseri, nego, overal. Trump draagt pampers nu. Dus hij weet geen raad om het de wereld te draaien. Om het te rollen. Toen de tijd van Bush. Daar gingen ze met New World Order komen. Was de wereld anders. Ja toch? En nu Trump is gekomen met, hij draagt pampers nu. Wat gaat gebeuren? Oké, er is zoveel te vertellen wat misschien wat mij lukken de wat takken wat orang hij. Maar als je roept mensen om te praten, dan gaan ze onder die bank schuilen. En wanneer jij weg gaat straks, dan gaan ze meekomen de wegwijzer maken. Zo moet je praten, zo moet je praten. Nee, je hebt je eigen mening. Ja, kijk, ik doe mijn best. Ik zeg wat ik kan. Ja toch? Zo is het helemaal. Maar je nou een man sinds je daarna nooit ik wou buitenland gelukkig van je buitenland? Ga SLM vragen. Ik krijg altijd korting. Ik heb 2 paspoorten al verwisseld, maar niet naar Nederland gegaan. Heel Zuid-Amerika bijna. Margita, Venezuela, vanaf Belen tot Rio de Janeiro. Argentinië, noem maar op. Trinidad, Curaçao, Aruba. Heel binnenland. Je moet me toch een land eerst leren kennen. Oké, maar even laatste vraag. Want we moeten van Lucas aan de transmaat. Even, verkiezingen komen. Fayashi dat am go baka. Hoe zie je Asams Godoro of een verandering? Fayashi. Verkiezingen moeten komen. Punt. Uit. VHP. Niet dat ik in Hindustan ben, maar leiders in Hindustan. Nee. Mensen die willen wel deugen. Voor dit land, toch? Die moeten weer komen. Ja toch? En niet de NDP dat we weer moeten straks beginnen met de economie. We hebben al veel opgeofferd. Is genoeg. Genoeg is genoeg. Ja toch? Wij moeten het juiste... Kijk die kleine partijen die tot de Bere Prasoro partijen die hier komen zeuren. Wat komen die leiders hier vertellen? Ik ga je 10.000 AOV geven. Ik ben een docent, ik ben een leraar zo. 10.000 ga je AOV geven. Wat gaat de koers straks worden? 3.000. En wanneer ik ze de weg wijs maak, dan gaan ze wegrennen van hier. En gaan ze bij die andere botten hun dingen vertellen. Kan toch niet? Oké, dat is uw mening. Dus als het aan u ligt, het moet gewoon doorgaan zo. Dat niet gaan. Het moet door. We hebben al opgeofferd. Nu is het tijd om beter te leven. Mooi zo, dat is uw mening hier op de Quatamarkt. Komkomro is er dan Alasani. En ja, maar hé, wat vraag ik je? Want de mij praat niet toe voor op stem, money praat. VHP doet dat niet. Misschien, maar er zijn beelden. VHP-toneu dragen. Oh, dat wij weer een toneu. Ze dragen VHP-toneu en dan komen ze live, dan verdelen ze geld. Dan maken ze film, terwijl ze, kijk, VHP koopt die mensen om. VHP koopt niemand om. VHP koopt niemand om. Je moet bewust stemmen, dat is VHP. Ja? Oké, dat is de meneer zijn mening. U heeft het gehoord hier op de markt. Die man zegt duidelijk, VHP koopt niemand om. U moet gewoon uw keuze maken. Wij bedanken meneer voor uw wijze woorden. Wilt u nog mensen de groeten doen? Van welke? Van welke? Culturo TV. Wat? Culturo TV. Culturo? Culturo. Culturo, welkom nummer. Oké. Dag meneer, Faigo. Dag meneer. Met Gods wil gaat het hoor. Anego lek famus go, maar je moet moeite maken. Ja toch? Ja, we moeten moeite maken, maar de situatie hier in het land. Faigo, 5 anego. Wat, ben ik de prijs? Jere, ik moet eerlijk zeggen, situatie, kijk.
Ano, misref pot me in een situatie die zie. Na man e pot unu in een situatie die zie. En juist de man, heilige profeten, de mij jump op het podium, like minon sapsang, de mij kostrawang. Meneer, als u gerespecteerd wil worden, moet u leren respecteren. Toch? Het heeft mijn constitutie. Samen bereiken aan dat. Ik moet kijken, het goede wat in uw huisvest, Samino Abi. Dat mimluku. Mimluku tekortkoming voor mij. En dat herstellen, dan ben ik vooruit. Maar dan met dat zorging aan dat, dan mijn zorging aan dat. Als je de wereld wil veranderen, begin bij jezelf. Helemaal mee eens. Als je de wereld wil veranderen, begin bij jezelf. Als ik nu kijk naar de situatie in het land, verkiezingen komen eraan. Moet er een verandering komen? Of zegt u van, nee, het moet zo doorgaan? Verandering komt bato. Hoe ben ik gewoon berg afwaarts? Nou, dat is stabiel. Nu, we move stap eerst vooruit. Nou, if I go in een verkeerde ano, dan gaan we bakken. Dus het moet doorgaan. Dus doorgaan met vereende kracht. We moeten niet verdeeld zijn. Samen zijn we sterk. Alles zijn bij elkaar, want nu zijn we in nood. Hier het oude in een boto, abote sungu. Tramai jump ook weer. Mang teki, mang leken brada in een boto. No disqualamity, dama jump ook weer. No dama bari. Ik wil niet over politiek praten, meneer. Mina verkoper, mina alle soort klantjes. Dat is zeker waar. En van Aserego, ik op kiezen. Met Gods wil gaat het hoor, want hij is de man die over ons lot beslist. Ja toch? Dat heeft je helemaal gelijk in. De Aseri moest go. Ik hoop dat het goed mag gaan voor u ook. En natuurlijk, u gaat zeker stemmen. Natuurlijk. Natuurlijk. Natuurlijk toch? Ja, natuurlijk. Het is democratisch recht. En met verzoek allemaal voor stem. Want als u want verandering, als u want stabiliteit, in go stem. Natuurlijk, je moet stemmen. Dat is je recht. Ja, ja. En je, no moest leggen op dat die zit kwam money. Nee, jij moet bepalen, gaat je verstaan om te weten wat goed is en wat slecht is. Want money praat hij, volgens stemt op de man. Money praat hij wel, zij praat hij. Midden in een veld, mina woyo man. Dus misa meere, alasani. Ja. Nou, thank you voor het nagami en ik wens u het allerbeste. U ook succes met uw werk. Dank u wel, dank u wel. God bless. God bless. Hallo, dag alle Nederlanders en diaspora. Kijk, jullie hadden Chan beloofd dat jullie Chan gaat helpen. Jullie hebben zich teruggetrokken. Maar God heeft ons niet in de steek gelaten. Dus maak werk van als deze keer hij gaat zitten. Help die man. Want die man werkt dag en nacht voor Suriname. Oké. Oké, dan danken we. We zien mevrouw Jatu, mevrouw doet boodschappen hier. Dag mevrouw, hoe gaat het met u? Het gaat. Alle kijkers van Cultuur TV in Nederland, alle familieleden van me, groot zijn gij. Ik kom heel gauw weer. Wat is uw naam? Ik heet Marie de Vries. Marie de Vries, dag mevrouw, Marie de Vries. Mevrouw, hoe vindt het gaan hier? Want volgens mij is het aan dieren. Hoe gaat het? Lieve mensen, ze zijn duur, maar we danken de Heer dat we kunnen kopen. En dat we het kunnen vinden. Ja? We danken de Heer. We danken de Heer. En u gaat zeker ook stemmen straks? Ja hoor, en zeker voor de NPS. NPS, ja horen je de NPS? Paraat, NPS paraat. Oké, we horen de VAP, we horen de NPS. Ja hoor. De NPS moet het doen weer. We moeten het doen. Groen gaat het doen. Groen gaat het doen, je hoort het hier. Alasma, Alasma, Suriname moet vooruit gaan. Hallo, NPS is niet bewezen hoor. Kijk wat er met onze onafhankelijk gebeurt. 0,0. Hun vriend Libimi. Kijk wat met NPS is gebeurd. Gregory gaat het doen. We komen weer. Gregory, om een tweede flat te kopen in Florida? Gaat je geen moer aan. Hij is zijn geld. Daarom zijn we daar. Mevrouw Bayersari, wij zullen geen ruzie maken. Het is een politieke partij. Jullie moeten samenwerken voor Boa op. Ja toch? 20 jaar een boksheet. 0,0. Oké, mensen, ik wens jullie een fijne dag mevrouw. Succes hè, met die NPS. Ik kan alles aan wat doen.
Vijf eratori. Ah, boom, boom, man. Oh, Zanay Rokoja? Ja, 22 jaar hoe de Jagba. 22 jaar, ja. Maar 5 jaar niet van Zanay Goron. We discussie bij de LPS, VAP. Ja. Boom, VAP uitmuntend. Samishija VAP wint uitmuntend. Dat nou 100%. De mouw winbaka. Winbaka, zeker. Zo maar kies wint, maar VAP kom baka. Boero ke Godoro. Moes Godoro. Moes Godoro. Maar kan NDP want ons doen baka toe? De wan koos dong, maar mi no denki. Ik denk het niet. Desma no lauw. Maar desma beklagen toe. Je beklagen, maar hoeft eruit guanga money, pe hoeft eruit dit idee na de. Nou hoeft eruit potu na verdoemenis. Bijna lanti mas heeft nog kies salaris. Dat de mas me kan moeite wan soort fasie dat wan uitbetalen wakatak salaris be ka prati. Dus de mam luku taki. De man no man komen horen fino lukboom. Dat is maar loba fufuru. Dat de loba benadelen van kondre. En nou, maar nog een tijd benadelen toch? We willen een goede weg gaan, op een goede pad. Wat was je het met dat wat er interview met je maar voor NP no niet daar kwata mark met je wat er zijn. VAP bepalen hier zijn niet VAP bepalen aan Sumadoro, want doko uitmuntend. If dat ik een trap chin partij saap drie zetel, dat het ik maar de trap partij samen denken. VAP noro kan aan de maatje kan de NPS. Atrobe broko kan dat tro baka. Dat meisje atro baka dat na Rusland wani. En van roko dong, dat autaan dong. Ik denk dat ik atro bakara. Mensen. Lachman taki verbroedering. Ik kan verbroedering komen baka want dat NPS na VAP bij roko fositok. Dan ik kan zo baka. Dat de mij doen aan sociale controle op deze rivier van Kondre kan wakamoro boom. Ja toch? Zo zijn. Ja mensen, je hoort het hier op de Quatamark. Je hoort ook wat is maar Odette? Ja, we tak Nederland, odi ala de smaf Nederland, ala de diaspora. Tak ta oil en gas roko, tak moro kon man koro kanga unu. Hoe kan go moro le kwang jumbo alok toe. Oké, mensen, je hebt het gehoord, we zijn hier op de Quatamark. Een ander geluid, aan de ene kant hoor je NDP, hoor je ABOP. En dan hier hoor je weer de VHP in trek. Natuurlijk, Asan moest go, we moeten samenwerken. En verbroedering, dat zijn we op zoek naar. Met Asan Wakashwiti. Hier op de Quatamark vanuit Nederland. En wij lopen van Asan en Waka. En nou, je hoort verschillende geluiden. En we zijn altijd blij, het is mij gewoon takkie. Want het is belangrijk dat het werk voortgezet gaat worden. Maar het mooiste zal zijn samenwerking. Zodat iedereen natuurlijk het beter kan hebben hier in ons geliefd Suriname. Weet ik alles, maar blijf kijken, blijf afgestemd op Kulturu TV. Want ja, we zijn er voor jullie. We willen dat jullie natuurlijk de waarheid krijgen te horen. Ja, pe Anjungsu Nele. Ja, Bradangasa, dit was het ook alweer. Kulturu TV speciaal voor jou vanuit Suriname. Want Sweet Kondre natuurlijk. En hier op de markt is het altijd fijn om tussen de Surinamers te zijn. En te genieten van het mooi warm weer. Hier op de markt, u heeft het gehoord zo'n beetje. De meningen zijn zo wat verdeeld. VHP, NPS, noem het maar op. De mensen kijken, hoe kan het beter? De een zegt het gaat goed. De ander zegt nee, helemaal niet. Want medicijnen of dit, noem maar op. Dus, wat zal het worden? Het is spannend mensen, het is spannend. Het blijft spannend tot aan de verkiezingen toe. Want alles is aan het het is propagandatijd. En wij van Kulturu TV nemen jullie natuurlijk mee om te kijken hoe het beter kan natuurlijk. En dat is wat ik doe hier in Suriname. Wij van Kulturu TV, we zijn blij dat we hier mogen zijn om het mee te mogen maken. En voor jullie verslag kunnen doen. We brengen het graag voor jullie. Blijf ons steunen. Kulturu TV speciaal voor jou. Hier Quatamark, Suriname. Dankjewel. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire? Ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.
vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Toe pijnig man, maar die man niet veilig staan. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.